Dames en heren, this is the February lezing voor jullie Leo's. Het is een rustig energie Leo's, dus maak hier geen zorgen. Het is een rustig energies en sommige van jullie Leo's dat is bijgetrokken in een situatie wordt vrij los van de situatie van wekens dat mensen recognize. Dat een ram is degene, een ram en een Leo is degene dat heeft creëert problematic situatie voor jullie. Jullie Leo's dat heeft geholpen voor een nieuw huis of een nieuw flat of een nieuw apartment of een nieuw work. Het is sommige van jullie Leo's vertrouw een ram niet en je gaat een ram en een stier niet en je gaat zo'n gesprek opnemen of je gaat een camera in de huis gaan zetten omdat je vertrouwt een maag, een tweeling en een stier niet. Oké, dus Leo's dat is in een relatie met een Leo of een stier. Je vertrouwt deze persoon niet en je gaat soms soort van afluisteren apparaat gaan zetten. Relatie met een maag of een tweeling. Relatie met een kreef wordt beëindigd. Relatie met een weeskal wordt beëindigd. En een corporation gaat nou zien hoe ver een tweelingvrouw is gegaan. En wat is gebeurd. En zoals is deze persoon, deze tweelingvrouw heeft gecollaboreerd of deze maag. Of tweelingvrouw heeft gecollaboreerd met een scorpion en deed iets om geld te krijgen dat was niet boven water en deze persoon probleem. Meestal van jullie komen achter dat je bent in een karmatic relatie met een ram en een stier en een maag. Je bent in een karmatic relatie, oké? En sommige van jullie gaat even recognize dat mensen is een beetje weet je, narcistisch. Je gaat dat even achterkomen voor jou. Sommige van jullie gaat een camera in je huis zetten. Als je bent in een stierhuis, een weeskalhuis en een maag of een tweelinghuis. Een camera wordt opgezet omdat je vertrouwt je partner niet. Sommige van jullie uit hoop dat weet je zit in paradise met een steenbok of met een maag, dat je gaat samen wonen. Dat soort van situatie. Een weeskal is nou onder onderzoek, omdat mensen recognize wat een weeskal heeft gedaan. Zo problemen. Relatie wordt beëindigd. En corporation, ik zie scheiden. Als je gaat scheiden van een ram of een tweeling, de scheiding wordt door nou een touw moment voor een kreef. Dan we zien dat sommige van jullie komen achter dat je man had meerdere relaties en sommige van jullie gaat even achterkomen dat je man zijn hart lag bij een tweeling. Sommige van jullie gaat problematische situatie met de schoonmoeder. Oké, dus wees voorzichtig. Nou. Mensen gaan nou recognize dat in het verleden een ram is degene dat heeft een brief genomen en aan jullie Leo's gegeven om soms soort van contractual overeenkomst te krijgen. Dus het is een situatie waar mensen nou recognize dat een brief dat sommige van jullie Leo heeft, dat een ram is degene dat heeft deze brief aan jou gegeven en zodra komt jullie uit soms wat op een problematische situatie. Omdat mensen gaan recognize dat een ram is achter een brief dat is vermissen. En jullie Leo heeft de brief gekregen is een ram dat heeft de brief aan jullie Leo's gegeven. Dat is een beoordeling en in je huis Leo's een beoordeling aan het eind. En de beoordeling aan het eind is dat jullie Leo vrouw en Leo vrouw en voor jullie Leo vrouw een Leo vrouw dat collaboreert met een ram en een boodschatter
een beoordeling komt op aan jullie leervrouw. Dat mensen nou komen achter dat een ram gebruikt jullie leervrouw om some sort of a fraud of some sort of a oneerlijk spelletje. Die gebruikt jullie leervrouw omdat de informatie moet niet uitkomen. En doordat behind dat jou aan een eind komt voor jullie leervrouw. Dus in de huis jullie leervrouw, mannen of vrouw dat het collaboreren met een boodschatten en het LEEUW. Dat is waar boodschatten LEEUW of stier. Dat is waar probleem komt op vanwege dat deze mensen was niet eerlijk en oprecht. In de 2 eerste week, je komt achter iets over een stierman. En hoe een stierman heeft data en informatie gelekt voor een steenbok. Dat een stierman was degene dat heeft data en informatie doorgelekt. Deze persoon was either on the person telephone of the person computer. And that is the person, the document, informatie dat was gelekt en jullie LEEUW afgekregen. Het heeft mee te maken met de stierman. Dat heeft de data gelekt of de data aan jullie LEEUW's gegeven. Het komt allemaal uit. Verdriet aan de eind en verdriet. En dan verdriet voor een tweelingvrouw en een maagvrouw. Mensen nou recognize dat een tweelingvrouw en een maagvrouw creëren some sort of a fraud door heleboel geld te nemen om de valse benodigdheid. Verdriet voor een maagvrouw en een tweelingvrouw omdat een groot onderzoek is geplaatst en een wetenschap vertelt dat een maag, een tweelingvrouw en een young crave was achter een speling waar een e-mail is gepleiter en dat eindt op dat de maagvrouw krijgt heleboel geld om de valse benodigdheid. Dus problematieke situatie, verdriet en een wetenschap gaat even nou iedereen opgeven omdat ze hebben wetenschap gepakt en de wetenschap gaat vertellen dat zij is niet de enige een young crave en haar familie is hier aangewerkt en een tweeling en een maaghoek hebben heleboel geld genomen om de valse benodigdheid. Dus verdriet voor jullie man, als je vrouw is een maag, je vrouw is een tweeling of je vrouw is een crave, verdriet omdat soms soort van groot onderzoek komt en ik zie verdriet voor een crave vrouw. Mensen recognize wat deze crave vrouw heeft gedaan en een onderzoek is geplaatst over jullie man en deze crave vrouw. Mens gaat achterkomen dat jullie leerman en deze crave vrouw is familielid. En een tower moment, omdat mensen recognize dat jullie zijn familielid en hoe jullie is teruggekomen samen en zit onder mensen, chaos in onder mensen world to creëren. En de jaloezie dat jullie hebben tegen een scorpion is nou tot een eind gekomen. Omdat mensen nou recognize dat de scorpion is de kind van de moeder. En de mensen nou recognize dat jullie leerman gedraagt de informatie van een scorpion. Dat betekent dat de data en informatie dat jullie leerman heeft, a corporation institution recognize dat de informatie wat jullie leerman heeft, is niet voor jou, het is voor een scorpion. So, problematieke situatie kom op en de jaloezie dat jullie leer had tegen een scorpion. Mensen nou recognize dat een groep van zakenman heeft een fraud gecreëerd tegen een steenbokvrouw. En deze steenbokvrouw, jullie leer, had collaboreerd met een vis om een steenbokvrouw te defraud van een heleboel geld. Now, this is an intelligent steenbokvrouw. En in de huis van de vis, deze steenbokvrouw is van op de hoogte van wat jullie hebben gedaan. Omdat deze steenbokvrouw heeft de puzzel in elkaar gezet en recognize dat die Pisces, deze Pisces man, van deze visman
vanuit het buitenland, dat soort of a ding. Het kan collaboreren met jullie. En hebben jullie als steenbokvrouw heleboel geld opgelegd door de verbruiken van deze persoon, bedrijven, informatie en data. Dus er was een fraud. Jullie leerman samen met een visman hebben die fraud als steenbokvrouw helemaal geld. Jullie leerman dat je schoonmoeder is een vis, problematische situatie met jullie leerman en deze vispersoon. Omdat je moeder nou recognized dat je bent in heleboel problemen terechtgekomen. En ik zie groot problemen voor jullie Leo-mannen. Leo-vrouw dat was in een relatie met een visman. De man-vrouw is nou opgekomen dat jullie Leo had some sort of a affair met haar man. This now come boven water. Dus fraud was creëerd tegen een steermaak of steenbokvrouw. En mensen nou recognize dat een vis en jullie Leo had een vrouw gedivraagd heleboel geld. Dat is problemen voor jullie Leo. Dus een heleboel van jullie Leo gaat nou achterkomen om een ramlie of boodschap te hebben. Ze bezetting gekregen. Dat het is niet op een goede manier. En een heleboel van jullie Leo-vrouw gaat nou recognize en kom achter dat een ramman is niet goed bezig. Een ramperson is niet goed bezig. En verbruiken mensen om bij rijkdom te komen. En je recognize dat je was gewoon verbruiken. Een heleboel mensen nou komen achter wat de stierman heeft gedaan. En ik zie some sort of informatie come out. En ik zie heleboel zorgen omdat mensen nou hebben heleboel informatie over een stierman. En dat een stierman data en informatie gelekt over een steenbok. It's as if deze stierman was on de steenbok computer en hebben data en informatie van deze steenbok opgenomen. En het is zoiets als jullie Leo nou kom achter hoe deze man had zoveel documentatie om jou te geven. Oké. Eind is hier. Debt te heleboel geld. Oké. Eind is hier is zoiets als jullie Leo had gecollaboreerd met een maag. En een tweeling en had een heleboel geld gekregen. En is hier. En is ook hier voor een weeskal. Sommige van jullie Leo gaat scheiden. Oké. Mensen nou recognize wat een young crave heeft gedaan. Dus eind is hier omdat de geheim over een weeskal en een young crave is now out. Mensen nou recognize wie deze mensen is en wat ze heeft geflikt. Dan de geheim van een family is now out. En ik zie dat Waterman mensen is nou van op de hoogte en connect the network of a family. Heleboel informatie come out. A corporation institution is nou van op de hoogte dat een family heeft opgelikt. Een steermaak of steenbok person. Mensen nou krijgen heleboel data en informatie en recognize dat de steerman had gecollaboreerd met andere mensen om een oneerlijk spelletje te creëren tegen een steenbokvrouw. Mensen nou recognize wat is gebeurd en krijgen heleboel data en informatie van de corporation en recognize de geheim met de family. A tower moment is here for a family. Dus Leo's, it is success for jullie Leo's over a crave family. A tower moment for a crave family, omdat mensen recognize that there is a crave and the family lid hebben gecreëerd heleboel chaos voor andere mensen. And a tower moment is here. Dan recognize wij dat Leo-vrouw een eind, een transition en een eind voor jullie Leo-vrouw. Sommige van jullie Leo-vrouw nou recognize dat je was gewoon verbruikt door een stier en een ram. Een stier en een ram heb je gewoon verbruikt en haal je in een heleboel problematieke situatie.
en dat komt op. Dus moeilijkheid is alleen voor vrouwen dat is collaboreren met een ram en een steerman en een maakman. Een heleboel van jullie dat was op zoek naar een nieuw work or career. Het gaat je lukken. Een heleboel informatie is nou boven water gekomen waar geld is gebleven. Dat moet naar iemand anders. A corporation, a bank, financial institution now recognize that a maakvrouw had een heleboel geld genomen aan de volste benodigdheid. Release 13. Dood is here twice. Dus Leo, a family lid of vrienden of kennis, dood. De energie van een eind. Voor en iemand kunnen gaan pass over. Oké, dus die verlaat de menselijke wereld, de harde bodem. En die gaat in de geestelijke wereld. Oké. Een leerman en zijn vrouw. Heleboel informatie en data is nou uitgekomen over jullie leerman en je vrouw. Oké. Yep. Oh yeah. A corporation now recognize it's over a maagman. Hoe een maagman heeft heleboel geld verdiend. Een maagman samen met een leerman. Some soort van documentatie, informatie. En mensen nou recognize hoe deze mensen hebben geld verdiend. Dus geld is goed voor jullie leer. Voor sommigen van jullie leer, niet iedereen. Maar sommige van jullie hebben problemen. En especially mensen dat is connected met Ram. En leer mensen gaat. Dat is waar problematische situatie is gelegen. Waar deze mensen, want major issue, en het is over the end and the transition voor Ram. Leo gaat even achterkomen en komt achter de waarheid over een Ram en een boodschatten. En een boodschatten moeten beslissingen gaan maken. Heel veel van jullie Leo wordt succesvol over een family, a crave family. Oké, en je gaat deze mensen loslaten. En organisatie, institution recognize that there was heel veel jaloezie that was created. And the outcomes is that heel veel van jullie Leo man en je vrouw is in heleboel problemen. Mensen in authority gaat now recognize that a vis en jullie Leo man have a stembokvrouw helemaal opgelegd. Dus new start met werk en corporation institution. New start. Come transition. Kom op voor sommige van jullie Leo vrouw alleen. Leo vrouw dat heeft iets mee te maken met de stier en de ram. En een boodschatten. Omdat nou een heleboel informatie komt uit over een boodschatten. En de boodschatten gaat even achterkomen wie jullie Leo zijn. Oké. Dus de veer van zware is conflicts tussen werkgever en werknemer. En data en informatie nou kom op. En de weegschaal zit nou zorgen te maken. Omdat mensen recognize dat wat een stembok heeft gezegd is waar. En de weegschaal recognize dat die weegschaal zit een heleboel dingen te vertellen. Wat een stembok zegt, wanneer een stembok nooit met die persoon gepraat. En nou een onderzoek is nou geplaatst aan een weegschaal family. Heel veel informatie. En mensen nou recognize dat een weegschaal had niet goed en was niet goed bezig. Dus laat het, dames en heren, is een goed, positive new start voor jullie, oké? Transition. Voor de rest van jullie. Maar voor de mensen dat het wordt affect is een leerman en zijn vrouw. Een heleboel geld dat ze hebben gekregen aan de volste benodigdheid. En als je bent een leer, of als je bent getrouwd met een leerman. En je bent een tweeling en een maag. Een heleboel problemen komen op. Namaste.